We zijn hier vandaag voor TV Oranje, toch wel voor een hele speciale gebeurtenis. Want vandaag is hij uitgekomen, de nieuwe single van Richard Jansen met Rob van Daal. We staan hier bij de woning van Richard en we gaan gauw even naar binnen. Goedendag, wij hebben iets speciaals bij. Ik zie dat er nog meerdere cameramensen zijn. Richard, het is toch wel een hele speciale gebeurtenis vandaag. Het is natuurlijk een zeer zware strijd. En we hebben hier van TV Oranje een envelop. En ik wil graag dat je me openmaakt, want het eerste exemplaar dat je nu voor je hebt, de single, willen wij van TV Oranje graag kopen. Met andere woorden, doneren voor het goede doel. Houd hem eventjes in de beeld. Nou, dat is geweldig, hè? Dat is gewoon geweldig. Ja, het is echt het is eigenlijk spontaan gekomen met onze Robbie. We zijn als vrienden al 20 jaar, denk ik. Ja. En toen zijn we eigenlijk met een lalletje begonnen. Op zijn concert. Maar even zeggen, kun je op je gemak vertellen. Ja. Met het nummertje. Op een gegeven moment kwam onze Robbie hier, zijn we gaan naar het eten. Toen zijn we naar een studiootje gegaan bij Carl Blocks. En toen hebben we het opgenomen, het nummertje. En het is tevens met een lalletje tevens een goed nummertje geworden. Het heeft natuurlijk een bijzondere lading, heel dit verhaal. En wat Richard zelf al onder woorden probeerde te brengen. Ik ken Richard al, toen was nog maar een manneke van 3 jaar, geloof ik. En buiten het feit dat deze ellende allemaal om de hoek komt kijken, want zo mogen we het eigenlijk wel samenvatten, vind ik Richard, heb ik altijd gevonden en nog steeds, een verdienstelijke zanger die het hartstikke leuk deed en zal blijven doen op het podium. Dus voor mij was het een hele eer om dit nummertje met Richard op te nemen. En dat was zijn wens, dat wilde hij graag. Nou, dan spelen we daar graag de tweede viool in. Ik wens jullie heel veel sterkte en heel veel succes met de single. Dankjewel.